Hey, hoi. We zijn vandaag in Leeuwarden bij het voorschakeltraject Greenskip van Frison Werkt. Ja, wat ze daar precies doen en wat het allemaal inhoudt, daar ben ik heel nieuwsgierig naar. Maar voordat ik daarachter kom, moet ik eerst de schoolbank in. Hey, goedemorgen. Ik zie een boel bekende gezichten weer. Ik zie ook achterin een aantal nieuwe gezichten. Goedemorgen, Roel. Goedemorgen. Mooie tijd. Ga zitten. Ik was net met de introductie begonnen. Vanuit het Eres College gaan wij een aantal cursussen aanbieden. Straks weer beginnen met VCA. Altijd lastig. Ik heb een kar weer bij me met machines, dus dat houdt onder andere in de bosmaaier. Dat gaan we ook nog doen. Heggenschaar, de kantensteker. Roelof, werk jij wel eens met dat soort machines? Heggenschaar. Heggenschaar en dan Ja. Thuis. Thuis, maar een elektrische, dus dat is irritant, hè? Dat, Het snoertje, denk ik. met het snoertje, ja. Ja. Ja, die heb ik al verschillende keren doorgezaagd. Ja. Wij gaan naar buiten toe. Wij gaan naar de machines toe. Kunnen we even echt aan de gang. Dus als jullie met me meelopen, dan gaan we die kant op. Ik heb een kar bij me met allemaal bosmaaiers erin. Nou, wij beginnen straks met draad. Ja, jij hebt hem goed zitten. Ja. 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 En dan doe je de kap naar beneden. Nou daar. Eerst Jannie. Hey Anne. Hey Rolf, Greenskip. Greenskip voor de dag. Ja, wat is het precies, Greenskip? Greenskip, dat is een traject dat is opgezet door 50% waterschap, 25% Caparis en 25% Empatec. En wat doen jullie hier precies? Heel veel groen, berenklauw, noem ze maar op, Japanse duizendknoop, grote waternavel, Ja, dat moet er allemaal uit. dat moet eruit. Stel je voor je komt hier, hoe gaat het traject dan verder? 3 maanden proeftijd. Komen ze die proeftijd door, dan mogen ze een jaar blijven. Totale jaar, hè? Dus 9 maanden plus die 3 maanden. In die tijd krijgen ze opleidingen. Daarna wordt er gezien naar de man of hey, wat kunnen ze. Als wij denken, en hij zelf ook, ik kan uitvliegen, laten we ze los. We hebben wat een netwerk, zoeken wij werk voor hun. En wat kan dat zijn? Welke bedrijven zijn dat? Gemeente, een hoveniersbedrijf, een straatinfrabedrijf, van alles. Dus eigenlijk iedereen die thuis zit en werk zoekt, die zou hier terecht kunnen. Als hij afstand heeft tot de arbeidsmarkt en hij staat ingeschreven in die kaartenbak, kan dat. Of zij. Ja, of zij. We hebben ook een dame erbij. Nou, hebben we de praktijk gehad en de theorie gehad en nu ga ik lekker aan het werk. En ik ga geloof ik iets met een watercrassula doen. Oplossen, weghalen, zoiets. Toch? Nee, sorry. Het is de grote waternavel. Ta, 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 ta. Zit er nou een speciale techniek achter Harry? Ja, je moet het eigenlijk zo ver mogelijk de hark eromheen hebben, eronder. En je trekt het bij de wal omhoog. Hey, hoe ben je bij deze baan gekomen? Ik zat al een tijdje thuis en toen zeiden ze van nou, we hebben wel werk in het groen. Uiteindelijk hoop je via dit werk natuurlijk in een andere baan terecht te komen. Omdat je werkervaring, werkritme opdoet. En je hebt contact met collega's, je hebt 's morgens bij de koffie alweer een praatje. En het is gewoon heel anders dan dat je alleen thuis zit. Wat zou je het liefst willen? Wat voor baan? Het liefst ga ik richting ICT of naar het onderwijs. Zo, wow, Richard, denk erom. Ja, nou, ik weet niet dat je eraan komt, hè? Ja. Jij doet dit nu. Ja. Hoe ben je hier terechtgekomen in dit traject? Ik ben 2016 terechtgekomen met een werkproject. We hebben 3 maanden bijstand en dan 9 maanden uitkering van Caparis in Drachten. Ja, ik vind het gewoon fantastisch, want je moet de natuur bijhouden. Hij hoort hier niet, die plant. Wat betekent het voor jou dat je nu gewoon aan het werk bent, dat je niet thuis zit, dat je gewoon lekker bezig bent? Ja, dat is toch fantastisch. Moet je nou eens kijken, man. Hè? Dat is toch heerlijk, man. Ik heb gezegd, ze mogen me er ook onder begraven. Wat een werk, hè? Ja, zeker. Ja, het zal wel leuk wezen als jij even meedeed. Oké, nou kom Ja. maar op.
Oké. Weer wat grote waternavel weg. Nou, er is nog genoeg te doen. Dat zie je wel. Prachtig traject. Leuk werken met collega's in de natuur. Maar ja, er moet nog een hoop gebeuren om Friesland te redden van de waternavel. Dus ik ga even lekker door met deze mannen.